Hallo, welkom bij deze online examentraining HAVO Engels. Vandaag gaan we ons richten op het examen 2009, tekst 5 en for my acting Oscar. Voordat je verder gaat, zorg dat je een kopie hebt afgedrukt van de tekst en van de vragen. En zoals je ziet bij de vragen, is er één gap-vraag. Die woorden wil ik graag dat je van tevoren opzoekt. En dan pauzeer je even de opname. En dan als je ze opgezocht hebt en ernaast geschreven, dan doe je het weer aan. En dan gaan we nu verder. We kijken eerst even naar de tekst. Wat kunnen we zien van de globale indruk die we van de tekst krijgen? De titel And for my acting Oscar gaat er blijkbaar over acteren. Ben Hoyle Arts Reporter. En als we dan verder naar beneden gaan, zien we een fotootje van een mevrouw die een foto neemt. Zien we inderdaad het gaatje in alinea 4. En dan kijken we nog verder, 5 paragrafen en dan The Times zien we hier staan. En dat betekent dat het uit de krant The Times komt. Een Engelse krant. Verder zien we niet zoveel opvallende dingen. Hier iets met een film, in alinea 2, Blood Diamond. En hier The Times. Niet zo heel veel bijzondere dingen in de tekst. Dan gaan we nu kijken naar de vraag. Wat kunnen we daaruit opmaken? What is the function of paragraph 1 and 2 of the text? Dan zul je 1 en 2 goed moeten lezen om te weten welke functie die 2 paragrafen samen hebben. Vraag 23. Oké, dit is een vraag met heel veel Nederlands, dus die gaan we allemaal lezen, want dat kan je allemaal helpen bij het begrijpen van de tekst. Geef voor elk van de onderstaande beweringen aan of deze wel of niet overeenkomt met de inhoud van de alinea's 2 en 3. 1. Als je bij de film werkt in de afdeling visuele effecten, wordt je aangeraden niet vrijuit met buitenstaanders over je werkzaamheden te spreken. Oké, dus als je in de visuele effecten werkt, dan wordt er aangeraden niet te praten met anderen over wat je aan het doen bent. 2. Mensen die voor de visuele effecten in de film zorgen, vinden een perfect resultaat van hun werk belangrijker dan acteerprestaties. Oké. Hun visuele effecten vinden ze belangrijker dan wat de acteurs doen. Volgens uitspraak 2. 3. Om kosten te besparen worden in films steeds vaker en meer visuele effecten gebruikt. Oké, dus misschien niet eens zozeer vanwege het mooie effect wat je ervan krijgt, als wel vanwege de kosten. Dus moeten we straks kijken of kosten meespelen. Dan 4. Uiteindelijk bepalen de acteurs welke visuele effecten er voor hun filmrol ingezet worden. Dus volgens die uitspraak bepalen de acteurs uiteindelijk wat voor visuele effecten er gebruikt worden. Noteer het nummer van elke bewering, gevolgd door wel of niet. Oké, helder. Dan 24. Which of the following fits the gap in paragraph 4? Nou, als het goed is heb je die woorden inmiddels opgezocht. Ik zal eventjes laten zien wat de vertaling is. Acteurs, audiences, publiek, de mensen die ernaar kijken. Directors, regisseurs. Producers, de producenten, de makers van de film die het geld beschikbaar stellen. En visual effects experts in visuele effecten. Niet zo heel moeilijk. Oké, we gaan terug naar de vragen. En dan beginnen we bij de... Oh, wacht, kwam er nog een vraag? Oh ja, er komt nog een vraag. What does Matt Johnson, paragraph 5, think of the use of visual effects? Oké, je moet paragraaf 5 goed lezen. In paragraaf 4 was dat gat, in paragraaf 5 moeten we goed lezen. Dan gaan we nu terug naar de eerste vraag van deze tekst. What is the function of paragraphs 1 and 2 of the text? Dan gaan we nu lezen. En dan in je achterhoofd houden dat je daaraan moet denken, dat je oplet wat de functie is van 1 en 2. Nou, we weten meestal van
van een artikel dat de eerste alinea is meestal om iets te introduceren. Kijk of dat hier ook zo is. Paragraaf 1. From a welling tear to a wounded stare, the ability to project convincing emotions in close-up is the test of a cinema actor. But now it appears that there is more to some star turns than meets the audience's eye. Directors have started to manipulate actors' performances in post-production. Modern visual effects technology allows them to go beyond traditional cosmetic changes, such as removing wrinkles and unsightly hairs, and adjust actors' facial expressions and subtly alter the mood of a scene. Oké, dus in het begin wordt er gezegd, het is heel belangrijk dat voor een acteur om een close-up en emoties uit te drukken. Maar nou blijkt dat zelfs de directors, dus de regisseur, in post-production na afloop allerlei veranderingen aan kan brengen. Dus dan is die acteur al lang naar huis en dan gaan ze daar nog aan dingen aan veranderen. Met visual effects technology. En dus ik zou zeggen, modern visual effects technology, dat moet je even geel maken. En dan, wat kan het doen? Adjust actors' facial expressions. Dus hier wordt eigenlijk het onderwerp geïntroduceerd van dit artikel. Het gaat over de visual effects. En dat die worden toegepast nadat de acteur zijn performance gedaan heeft. Gaan we verder lezen. At the Visual Effects Society's recent conference, Jeff Oken, the organization's chairman, showed before and after versions of one of the climactic shots in the Oscar-nominated film Blood Diamond. In the before shot, Jennifer Connelly, the leading lady, was shown talking on a mobile phone. The digitally manipulated after shot showed her talking on her mobile phone with a tear rolling down her cheek. Dit hele stuk net gelezen hebben is een voorbeeld. Dat ze dus een traantje toegevoegd hebben. Such alterations, dat soort veranderingen, als je het woord niet kent zou je het op moeten zoeken. Such alterations are becoming increasingly common. Increasingly common, ook eventjes highlighten. Dat soort veranderingen worden steeds meer gebruikelijk. But practitioners are discouraged from discussing this work. Practitioners, de mensen die dat doen, are discouraged, worden ontmoedigd om hierover te praten. Acting is all about honesty, but something like this makes what you see on screen a dishonest moment, said a leading technician privately. Everyone feels a bit dirty about it. We voelen ons allemaal een beetje smerig erover dat we dit doen. Want acteren, eerlijk acteren, daar gaat het toch om. En dit is niet echt eerlijk acteren, dit is naderhand een beetje bijwerken. Gaan we terug naar de vragen. What is the function of paragraphs 1 and 2 of the text? Nou, we hebben gezien in paragraaf 1 dat het onderwerp van de visual effects werd genoemd. En in paragraaf 2 hebben we gezien dat dat soort veranderingen, nou, als de opnames eenmaal gemaakt zijn, steeds populairder worden, maar dat ze er niet graag over praten. Dan gaan we gewoon A tot en met B bekijken en dan zien we wat vanzelf opvalt. Bij dit soort lange zinnen, voordat je die helemaal gaat lezen, zou ik eerst inzoomen op het begin van zo'n zin. Bijvoorbeeld bij A, to give examples. Nou, we hebben gezien dat in de tweede alinea kwam een voorbeeld voor, maar niet in de eerste. Dus daar twijfel ik al een beetje over. To illustrate that the increased use of visual effects technology adds to an actor's popularity. Om aan te geven dat het zijn populariteit vergroot. Nou, is er gesproken over populariteit? Nee. To introduce the subject. Ja, het onderwerp wordt geïntroduceerd, dus die zou ook kunnen. En dan to warn audiences. To warn, wordt het publiek gewaarschuwd ergens voor? Nee. Dus dat betekent dat to give examples was alleen maar in die alinea 2. Dus dan zou alinea 1 hier niet staan. Dus die is niet goed en D is niet goed. Dan houden we nog B en C over. En met de popularity in B. To illustrate. En om aan te geven dat ze meer populair worden. We hebben niets gezien over popularity. Dus dan hou je C over en dan gaan we die helemaal lezen.
to introduce the subject of how visual effects technology can change the authenticity of an actor's performance. Ja, en dat is wat we gezien hebben met dat voorbeeld van dat traantje. In alinea 1 werd het geïntroduceerd, dat staat hier. En dan in alinea 2 hebben we gezien hoe het de authenticiteit kan beïnvloeden. Dus hier zien we dat C het goede antwoord is. Dan vraag 23. Geef van de onderstaande beweringen aan of deze wel of niet overeenkomt met de inhoud van alinea's 2 en 3. Nou, dan gaan we 2 nog heel eventjes overheen lezen snel en dan met 3 verder. 2 en 3. Hier hadden we gezien dat er was een voorbeeld gegeven, in het begin van 2 een voorbeeld. En dat soort veranderingen steeds vaker voorkomen. Dan gaan we nou met 3 aan de gang. Visual effects experts admit to changing actors' expressions, opening or closing eyes, making a limb more convincing, removing breathing signs, or splicing together different takes of an unsuccessful love scene to produce one in which both parties look like they're enjoying themselves. Ja, dus ze geven toe dat ze dat hoe langer hoe vaker toepassen, die veranderingen na afloop. Mr. Oaken told the Times, what used to cost £40,000 is now only going to cost you £6,000. No reshoot necessary. En je hoeft het niet opnieuw op te nemen als je het kan repareren met visual effects. We are put in a difficult moral position when directors ask us to change an actor's performance. We zitten in een moeilijke morele positie als de regisseurs ons vragen om het toneelspel van de acteurs te veranderen. The performance is sacrosanct. The performance is sacrosanct. And to alter it is creepy. Nou, wacht even, dit woord zou je... Sacrosanct zou je op moeten zoeken in het woordenboek. En dat betekent heilig. Dus de uitvoering en de manier waarop die toneel speelt is heilig. En to alter it is creepy. But we don't get hired by actors. We get hired by directors. Dit is ook een belangrijke zin. We get hired by directors. Nou, dan gaan we terug naar de vraag. Dus nou weten we dat 2 was het voorbeeld. En te zeggen dat het steeds vaker voorkomt. En hier heeft hij gezegd dat het veel goedkoper is om het naar de hand te doen met visuele effecten. Maar dat het een heilige business is van het, ja, zogenaamd dan. Hè. Acteurs die nemen hun hele werk heel serieus, dat bedoelt hij eigenlijk te zeggen. En om het dan te veranderen, dat is een beetje creepy. Hè? Dat mag je eigenlijk niet doen. Dan gaan we naar de vraag kijken. Nummer 1. Als je bij de film werkt in de afdeling visuele effecten, wordt je aangeraden niet vrijuit met buitenstaanders over je werkzaamheden te spreken. Daar hebben we iets over gelezen. Wordt je aangeraden niet vrijuit met buitenstaanders over je werkzaamheden te spreken. Eventjes terugzoeken waar dat ook weer stond. Hier, practitioners, hier staat het iets onder het midden van 2. Practitioners are discouraged from discussing this work. Dus dat klopt. Dus die eerste is waar. Dus dan zet je een W. 1 of A. Nee, 1 W. 2. Mensen die voor de visuele effecten in een film zorgen, vinden een perfect resultaat van hun werk belangrijker dan acteerprestaties. Nou, de mensen die daarvoor zorgen, wat wordt ervan gezegd? Die volgen de instructies van de regisseur op. En ze hebben het niet over wat ze belangrijker vinden. Ze vinden het zelfs een beetje creepy om het te doen. Maar ja, ze moeten die instructies opvolgen. Dus die is niet waar. Dan 3. Om kosten te besparen worden in films steeds vaker en meer visuele effecten gebruikt. Dat hebben we gezien. We zagen een verschil van, wat was het, £40.000 en £6.000. Dus 3 is wel waar. En dan 4. Uiteindelijk bepalen de acteurs welke visuele middelen er voor hun filmrol ingezet worden. Wie is het die bepalen? Dat zijn de regisseurs en helemaal niet de acteurs. De acteurs zijn al naar huis, want het gebeurt na afloop. Dus die is ook niet waar. Dus het goede antwoord van 23 is waar, niet waar, of wel, niet, wel, niet. Dan komen we bij 24. Which of the following fits the gap in paragraph 4? Dan gaan we naar paragraaf 4 kijken. Hoe dat er dan uitziet.
je moet bij die gatentoestanden altijd onthouden dat het woord in het gat, dus hier in 24, ja, dat bedoel ik niet. Dit bedoel ik. Dat moet de tekst ervoor, wat we net gelezen hebben, verbinden met de tekst erna. En we hebben hiervoor net gelezen dat ze het een beetje creepy vinden. Dat je het eind niet kan maken. Maar ze moeten het doen, want ze worden ingehuurd door de regisseurs. En dan staat er, are understandably concerned. Die maken zich zorgen. Maken zich zorgen. En dat kun je wel begrijpen. Understandably dat kun je wel begrijpen. According to Variety, the leading industry publication, a proposal to give performers approval of digital alterations was first put bladibladibladibla. Dus over wie gaat het hele stukje? Welke mensen zijn een beetje verontrust? Die regisseurs geven opdracht om het te doen. Die mensen die het kunnen, die doen het. En die voelen zich een beetje vervelend dat ze dat moeten doen. En wie maken zich dan zorgen? Dan gaan we nou kijken naar de vraag. Dan moeten we kiezen. Nou, dat springt natuurlijk meteen in het oog. Dat zijn natuurlijk de acteurs. Want het gaat over hun performance. Voor hun acteerprestaties. Dan komen we bij vraag 25. What does Matt Johnson, paragraph 5, think of the use of visual effects? Matt Johnson, paragraph 5. Gaan we terug naar de tekst. Gaan we kijken wat hij te zeggen heeft. Nou hebben we paragraaf 4 verder niet gelezen. Dat is een lange paragraaf. En misschien hoeven we die helemaal niet te lezen. Als we het antwoord kunnen vinden in paragraaf 5, dan kunnen we lekker dit hele stuk overslaan. However, Matt Johnson, die wordt eerder niet genoemd. Even checken of die eerder al genoemd wordt. Matt Johnson. Nee hoor, wordt helemaal niet genoemd. Dus we beginnen gewoon hier. Matt Johnson, a visual effects supervisor at Cinesite in Soho, London, said, dus dat is ook zo'n manier die dat kan doen, hè, die visuele effecten kan aanbrengen. Actors have always known that directors would manipulate their performances by clever editing in post-production. En dus acteurs hebben altijd al geweten dat de regisseurs manipulaten, dus hun toneelprestatie een beetje aanpassen in clever editing in post-production. Dus na het maken van de film gaan ze dat nog een beetje manipuleren. En hebben we het niet over visuele effecten, maar gewoon een beetje weggommen of zo, hier of daar. Of iets langer uitrekken, dat soort dingen. Now they are realizing, dus die acteurs realiseren zich nu, now they are realizing that visual effects can give directors even more choice. Zij ziet die visual effects eigenlijk als een gereedschap in de handen van de regisseur. But I think it would be quite challenging to take a performance that wasn't working at all and completely revolutionize it digitally. Audiences would be able to spot that. Dus zij zegt, het geeft de regisseurs extra mogelijkheden, maar ik denk dat het erg een grote uitdaging zou zijn om een acteerprestatie te nemen die helemaal niet werkte en dan die helemaal te veranderen digitaal. Het publiek zou dat meteen merken. Met andere woorden, je kunt wel iets doen met die visuele effecten, maar je kunt niet iets echt helemaal omdraaien. Dan gaan we kijken naar de vraag. Wat moesten we beantwoorden? What does Matt Johnson think of the use of visual effects? A development that has to be stopped. Zegt hij dat we ermee moeten ophouden? Zegt hij niks over. A hype that should not cause too much concern. Zet hij het weg als een rage? Als iets wat bijna als een fad? Nee. Hij zegt gewoon dat ze het altijd al geweten hebben dat regisseurs veranderingen aanbrengen. Nou, en dit is gewoon een verdergaand stapje erin. Dus B is ook niet goed. C. An insult towards the acting profession. Een insult is een belediging. Heeft hij het over een belediging? Helemaal niet. Dus die is ook niet goed. Dan moet het D zijn. Nog even lezen voor de zekerheid. A useful instrument that has its limitations. Ja, want hij zegt dat veranderen, dat deden ze altijd al op een andere manier. En nu doen ze het dus met visual effects, digitaal. Maar je kunt niet in de rol helemaal omdraaien. Dat kan niet. Dus dit klopt precies. Dus het antwoord is D. Dankjewel voor het meedoen. Dankjewel voor het meedoen en tot de volgende keer.